Yes, de Admiraliteitsdagen zijn begonnen. Alle boten liggen er. Het is fantastisch mooi weer. Wij gaan even een rondje door de stad om te kijken of Dokkum er klaar voor is. Mag eindelijk weer, dus na een aantal jaren. Dus daar zijn we natuurlijk hartstikke blij om. We zijn op vakantie met de boot. Speciaal ook voor de Admiraliteitsdagen? Nou, dat hebben we wel in het programma opgenomen, ja. En gisteren dus de eerste dag meegemaakt. Dat was hartstikke leuk. Eventjes lekker naar de stad en vanavond weer naar het feest. Ja. Heb je erop verheugd? Erg, heel erg. Wij komen hier nu wel voor de Admiraliteitsdagen, voor het gezang natuurlijk. Ja. En het bier. Ja. Ze maakt ook altijd heel goed, dus... Wat is het nou mooier dan Dokkum met dit weer en dan nog zo'n mooi festival. Ja, geweldig. En wat ik hoor, want wij staan hier voor de eerste keer, maar wat ik hoor dat het de eerste dag is dat het zulk mooi weer is op Admiraliteitsdagen. We zijn hier gekomen dus met, ik had een rolstoel, maar ik wist dus niet dat Dokkum heuvelig was. Nee. Dus, en toen kwamen we bij de eerste de beste winkels en daar verkochten ze scootmobiels. Dus we hebben op onze eerste dag hebben we hier maar een scootmobiel hebben aangeschaft. En het mooiste is, je krijgt ook nog plaatjes vooraan. Dus Ja. zo stonden we gisteren bij de kast ook vooraan in Dokkum. Dus het heeft ook weer zijn voordelen. We zijn gisteravond ook geweest, hebben de kast hier op het hoofdpodium gezien. Hartstikke leuk. En vandaag even kijken of er nog iets op het programma was. Het is heel gezellig, net lekker geluncht. Mooi. En het is prachtig weer. En hebben jullie al een soort programma gemaakt voor de komende dagen? Waar je allemaal naartoe wilt en wat je allemaal wilt zien? Ja, we gaan morgen naar Fleming. Ja, leuk. Ja. Dat begrijp ik. En ga je nog andere dingen zien? Misschien in het Reuzenrad, maar meer niet. Ik hoorde wel verschillende namen zoals De Kast en nog een aantal bekenden. Dat Bluff komt zaterdag. Ik kom voor de kast en ik kom vanavond voor Johnny Logan en OG. Vandaag is me nog een beetje onbekend, maar ja, morgen Fleming. Ja, die knalt er toch wel uit, hè. Dus dames, kom op hoor. Onze werkgever die heeft alle bar in beheer. Ja. En dan moeten we de bar opbouwen. Oké, dus echt bouwen. En mag je dan vanavond zelf feesten? Dat hoop ik wel, ja. Ik speel gitaar in de band Straight on Stage. En uit Jouden komen dus. En we spelen wel tegenwoordig door Nederland. En hopelijk ook een keer hier op Admiraliteitsdagen. Dat zou wel een droom zijn. Je ziet het, de bar staat klaar. Het bier is koud. Dokkum is er klaar voor. En we hopen jullie ook.